Welkom Stier mensen. Ga even kijken. Stier, je hebt mee te maken met some sort of negative mensen, some sort of deceptiveness. Het heeft mee te maken met de kreef, jonge dame of man. Kreef. En een weeskal vrouw. En ik zie dat mensen is nou van op de hoogte. De oneerlijk spelletje. Ik zie dat ze recognize dat een rammelige boodschap persoon hebben heel veel geld kunnen nemen of krijgen. Dat was niet van ze. Mensen is nou van op de hoogte. De oneerlijk spelletje dat is hier creëer. Dus ik zie een nieuw start. En sommige van jullie weeskal mensen lopen weg van een situatie. Je recognize dat een young crave person heeft heel veel geheim. Ik zie dat mensen is nou van op de hoogte over een viskreef of scorpionetje man en de connectie met een ram, lee of boodschap vrouw. Ik zie mensen is zoiets als de rechter of some sort of een situatie waar mensen staan en blokkeren geld. Omdat een groep van mensen probeert geld te nemen dat was niet van ze. En jullie stiermensen hebben gezien de orbe deceptive spelletje van een viskreef of scorpionetje man. Ik zie direct te staan stevig in zijn schoenen. Heel veel van jullie stiermensen draaien rug naar een kreef en een rammelie of boodschap person. Omdat je recognize dat deze mensen hebben geld onder vals pretend krijgen. En hebben mensen opgelicht, omdat hier staat de energie van mensen in de macht of zo, of in authority, staan steviger en zitten controleren. Waar hebben ze zoveel geld gekregen? Dus het is een situatie waar informatie komt uit over een weeskal persoon en wat ze hebben gedaan in het verleden en hoe ze komt bij heel veel geld. En een weeskal en de viskreef of scorpionetje hebben heel veel geheim. Mensen is nou van op de hoogte. Ik zie some sort of a balance komt binnen en ze staan stevig tegen een rammelie of boodschap person en recognize dat deze persoon heeft informatie en data dat is niet van ze. Oké, dus ik zie geheim uitkomen over een crave person dat heeft data en informatie dat is niet van ze. En mensen is nou van op de hoogte dat deze rammelie of boodschap person wil een partij van geld krijgen om een nieuwe start te geven om een rammelie of boodschap person. En de mensen hebben het geblokkeerd omdat de mensen recognize dat de geld is niet voor deze rammelie of boodschap person. En de mensen nou blokkeren de geld. Dus sommige van jullie lopen weg van een issue, een situatie, een legal issue. Ik zie dat heel veel geld, mensen komen achter dat de rammelie of boodschap vrouw hebben heel veel geld genomen of gekregen van een crave person. Mensen is niet van op de hoogte, de oneerlijk spelletje van een crave en zijn partner. And a crave, the deceptiveness of a crave and zijn partner. En mensen is nou van op de hoogte al een crave en zijn partner. En zijn moeder, dat is een rammelie of een boodschap person, probeert heel veel geld te krijgen. En de rechter komt in en blokkeert deze geld omdat ze realiseren dat de mensen zijn connected to een groep of oplichtpraktijk. En een rammelie of een boodschap vrouw probeert heel veel geld en data en informatie bij te komen. En mensen is nou van op de hoogte de leugens en deceptiveness van deze vrouw. Dus heel veel van jullie lopen weg van een crave man. Je komt achter wie deze crave man is en dat deze crave man was zeer, zeer deceptive. Mensen behind some sort of a criminal organisatie en de geheim of a young crave. Mensen komen achter dat a young crave is connected with a criminal organisatie en een eind komt naar deze young crave
Ze recognize de leugens en deceptiveness van deze young crave. Ik zie sommige van jullie a balance come in, omdat ze recognize dat een ramli of boodschap person have heel veel data, informatie en geld gekregen onder valse benodigdheid. En iemand komt binnen nou en stand stevig om de geld te blokkeren, om te recognize dat dit is niet degene dat moet het geld even gaan krijgen. Mensen recognize de leugens en deceptiveness from een ramlige boodschappenvrouw. En soms soort van situatie wat ze hebben gedaan in het verleden, hoe ze komen aan heel veel geld, een corporation institution, heb achtergekomen data en informatie, dat deze ramli of boodschappenvrouw heeft iemand informatie en data gebruikt om some sort of a new start en heel veel geld genomen onder vals benodigdheid. Ze wordt kapot. Deze persoon probeert om weg te gaan, om een new start te krijgen. Het is niet gelukt. Mensen gaan even recognize dat een young crave is de kind van een ramli of boodschappenman, vrouw. Deze young crave is de kind van deze vrouw. En mensen nou komen achter de leugens en deceptiveness van deze vrouw en haar kind. Deze vrouw en haar kind hebben heel veel mensen opgelicht en een corporation institution opgelicht. Nou, deze crave wil een nieuwe start, maar deze crave wordt geblokkeerd omdat mensen ogen op hebben gezien de deceptiveness of deze crave en haar moeder of zijn moeder en hoe ze hebben bijgekomen om heel veel geld en ze wordt nu geblokkeerd. Oepsie daisy. Dan een corporation institution komt achter dat een ramli of boodschappenvrouw heeft gewoon documentatie, informatie en geld genomen dat was niet van haar. En mensen hebben nou gezien de oneerlijk spelletje van deze ramli of boodschappenpersoon in een corporation institution en hebben gezien wat deze vrouw heeft gedaan. En ik zie een veel mensen gaat deze persoon opgepakt omdat ze realiseren some sort of oneerlijk spelletje. Heel veel van jullie krijgen some sort of a positive breakthrough. Informatie komt uit dat mensen is nou van op de hoogte. Some sort of a oneerlijk spelletje. Dat een moeder, een ramli of een boodschappenvrouw en een crave person zit te doen. En mensen is nou van op de hoogte dat deze twee mensen het samen samengewerkt om heel veel geld bij te komen. Om een wezenlijk mensen een nieuwe stad te geven. En de mensen hebben het geblokkeerd. Omdat de mensen was van op de hoogte wie deze persoon is. En dat deze persoon heeft some sort of a criminal octagon. En het is niet de eerste keer dat een boodschappenvrouw en een crave person hebben een oneerlijk spelletje gedaan. Waar ze hebben heel veel geld bijgekomen om de volste benodigdheid. Dus dames en heren, meer en meer met deze shutdown, je komt op dat mensen dat je dacht was eerlijk en oprecht, is niet eerlijk en oprecht. En mensen is nou van op de hoogte gezien de oneerlijk spelletje of een boodschappenvrouw en een crave. En hoe ze heeft geld bijgekomen om de volste benodigdheid. Mensen nou weten precies wat is gespeeld en wat is gebeurd. Oké? En de waarheid is boven water gekomen. Dames en heren, ik hou van jullie. Deel deze video. Ik spreek jullie volgende keer. Namaste. Welcome, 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 Mark mensen. Het is de derde week van maart en ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun. Een eind komt van uw huwelijk. Als jullie zijn getrouwd met de waterman, een eind komt van deze man. Sommige van jullie komen achter dat iemand is corrupt in een overheid institutie. Mensen is nou van op de hoogte dat een waterman of een weeskaalman is corrupt in een corporation institution. Deze man contract wordt beëindigd. Deze man kan een waterman of een weeskaal. Zijn contract is nou beëindigd. Mensen komen achter dat deze man
samen met een scorpionetje en een kreefperson heeft gelogen en geven informatie en data aan een ramly of boodschappenperson en het was niet hun informatie. Mensen nou komen achter dat there's some sort of a corrupt ambtenaar dat zit data en informatie aan iemand te geven in het buitenland en de persoon leeft in Nederland. Dus deze corrupt ambtenaar wordt gepakt in deze weken. Deze corrupt ambtenaar heeft een kreefvrouw en een scorpionetje vrouw data van iemand anders gegeven voor een ram meisje en een Leo meisje en het was niet hun informatie en mensen komen achter dat deze ambtenaar of deze persoon was echt corrupt, oké? Dus het contract wordt beëindigd. Dan we komen achter dat een kreef of een scorpion vrouw had data en informatie gefalsificeerd. Een waterman, een vrouw, kom achter dat deze vrouw was niet eerlijk en deze vrouw is niet wie ze zegt dat ze was. En ze heeft data opgevraagd over iemand dat was niet bekend van haar. Beoordeling komt op aan een jong ram en Leo meisjes vanwege doordat deze ram en Leo meisje hebben data in Nederlands aangevraagd. Wat was niet van ze. De vrouw woont in Nederland en ze hebben de vrouw informatie opgevraagd om de valse benodigheid en een corrupt ambtenaar op de data en informatie aan ze gegeven en die vrouw woont in Nederland, oké? Dus het is een criminal situatie. Dus ik zie dat de overheid is nou achtergekomen. Wow, maar de vrouw is in Nederland. En deze ambtenaar was betaald. Deze ambtenaar is niet de eerste keer dat deze ambtenaar is gepakt met dat soort van situatie. En een eind komt voor deze ambtenaar contract omdat ze hebben achtergekomen dat deze ambtenaar heeft informatie aan een scorpionvrouw en een kreefvrouw. En ik zie dat ze beëindt een contract, eerlijk is over voor een watermanman, een weeskalman en een viskreef of scorpionetje vrouw, omdat ze recognize de leugens en deceptiveness van deze koppel. Dus ja, het is een situatie op de workvloer. Sommige van jullie zien je privéleven waar een corrupt ambtenaar contract is beëindigd. Mensen is nou van op de hoogte en gerecognize een eindkom, some sort of a beoordeling, een eindkom, omdat mensen hebben gerecognize dat data dat een ramly of boodschappenperson heeft is niet van ze. En een overheidsinstitutie, de Belastingdienst, de Kamer van Koophandels, komt achter dat deze mensen hebben gevraagd voor data, dat is niet van ze. En heel veel is nou boven water gekomen over een jong Leo en een jong ram. Dat heeft mensen informatie gefalsificeerd, samen met een corrupt ambtenaar dat heeft iemand informatie en data opgegeven. Een watermanvrouw heeft achtergekomen dat de data van een jong ramly of boodschappen is niet van ze. En it's so it says ze have applied for verblijfvervulling of some sort of a reis document of some sort of en een watermanvrouw komt achter, nee, jij bent niet degene. Dat is niet jouw informatie. En die hebben haar aangepakt. En dan gaat de vrouw even bekijken hoe is ze aan de informatie gekomen en komt achter dat een watermanman of een weeskalman samen data en informatie aan deze jonge dame gegeven om in de eerste plaats bij de informatie te komen. Dus ik zie dat heel veel mensen in grote corporation institutions gaan recognize hoe komt
een young Ramli of boodschapper person aan informatie en data. En ze gaat even achterkomen dat een weeskalman of een waterman is degene dat heeft de informatie doorgegeven om een viskreep of scorpionnetje man. Ik zie dat ze komt achter de leugens en deceptiveness van een young Ram of a Leo person in a corporation. En dat deze person gebruikt iemand om dus informatie either in Nederlands te komen of in het buitenland zit ze het op te vragen en ze hebben deze person gepakt. Dus jullie maagdmensen is van op de hoogte dat there was some oneerlijk spelletje dat was aan de hand. En jullie rammensen beginnen om te bekijken en recognize dat een rammelie of boodschap person was niet eerlijk en dat het was een huis was niet van ze en dat ze gebruikt iemand om deze informatie in Nederlands te komen of probeer vanuit het buitenland dus iemand informatie bij te komen in Nederlands en recognize. En toen een waterman vrouw heeft gerecognized dat het is niet hun informatie. Zoals als iemand is geblokkeerd en is in het buitenland, hebben de gemeente of zo opgevraagd om data. En de gemeente heeft niet gekeken dat diegene was in Nederlands. En toen deze vrouw bij de balie bekijken en denkt, nee, dat kan niet, omdat deze informatie is aangeklopt aan de Nederlandse informatie, dus nee. En toen de vrouw kwam achter dat deze ramli of boodschapperperson zit te likken en bedriegen en het is niet hun informatie en probeer andermans data en informatie bij te komen. En een waterman vrouw heeft het helemaal glad gezet en zegt nee, de aanvraag wordt niet gegeven, omdat dat is niet degene, de vrouw is in Nederlands. Dus het is zoiets als de vrouw zegt, hey, deze data en informatie, ja, ik kan niet. En de vrouw gaat even op internet even gaan dingen en recognize, dit is hand anders informatie. En zo kan de vrouw even blokkeren. Een rammelie of boodschapperperson. Ik ken een situatie met de verzekeringmaatschappij of zo, dat iemand probeert iemand anders informatie bij te komen. En ze hebben direct geblokkeerd omdat ze recognize that there was some sort of a deceptiveness. Mensen komen achter dat de weeskal mensen een corrupt ambtenaar in een corporation institution en hij wordt ontslagen of staande voet ontslagen. Die recognize dat een ambtenaar is degene dat zit data en informatie te falsificeren en aan anderen te geven. En dat een ambtenaar was degene dat geeft een rammelie of boodschapperpersoon informatie over aan andere mensen. Alles komt even boven water. Jullie maagdmensen is nou naar de dieper even gaan onderzoeken. De oneerlijk spelletje van een weeskalman. En dat een weeskalman heeft iemand anders informatie gegeven om in Nederlands te bezitten en te krijgen. Soms wordt er data van iemand in Nederlands even aan iemand in het buitenland gegeven. Dus mensen is nou van op de hoogte. Het is die recognize en het is zoiets als iemand heeft een aanvraag gedaan bij een ambassade of zo. En mensen recognize, hey, maar nee, de mensen is in Nederlands. En die hebben het gewoon bezocht en te bekijken. En de mensen recognize, nee, dat is niet degene informatie. Ik zie heel veel van jullie krijgen liefde omdat jullie hebben gelaten zien soms soort van data lekt op de workfloor. Jullie maken mensen laten zien soms soort van data lek op de workfloor. Waterman en een weeskalman hebben soms soort van data gelekt. Beoordeling komt voor een scorpionnetje vrouw en haar man. Die gaat de scorpionnetje vrouw en haar man opgepakken. Omdat ze recognize dat deze mensen hebben gelogen. Heel veel van jullie maagdmensen beëindigen soms soort van aanvragen. Wat een young rammelie of boodschapper person probeert in te vullen. En aan te vragen. En jullie maagdmensen recognize dat is niet datgene informatie. En je hebt het
gecanceld. Omdat je recognize dat deze rammelie of boodschappenperson is niet eerlijk en heeft gelogen en probeert iemand om deze informatie te krijgen en mensen recognizen dat het was niet degene. Dus ik zie verdriet voor een rammelie of boodschap, een man of vrouw in een corporation institution. Mensen recognize dat deze person, this is a man, heeft gelogen en access iemand onder data en informatie. Ze komen keihard op een rammelie of boodschap, jonge dame dat probeert een aanvraag onder iemands naam te gebruiken om in Nederlands te komen. Of ging even bij de gemeente op de bank met iemand anders informatie om even te verbruiken en ze wordt gepakt. Ik zie dat jullie hebben een hele moeilijke corporation naar beneden gekregen van some sort of een oneerlijk spelletje dat gebeurt in een corporation institution waar mensen zitten te falsificeren data en informatie en jullie hebben het opgepakt en gerecogniseerd. De spelen, de spelletje dat was creëerd. Dan ik zie dat je vijand is nou weg. Die gaat je vijand omslagen op de workfloor. Mensen komen achter some sort of een oneerlijk spelletje. Sommige van jullie was echt. Jullie weten dat iemand was niet eerlijk en oprecht. Deze persoon wordt nou opgepakt. En ik zie het zeer jullie worden blij maken omdat je komt achter. Het is zoals als jullie maken mensen weten dat iemand, either je supervisor of je leidinggever, was niet eerlijk. Een waterman of een tweelingpersoon was echt niet eerlijk. En je komt achter dat deze persoon was niet eerlijk. Omdat deze persoon was je grootste vijand. En je weet waarom. Omdat je komt achter meerdere keer dat deze persoon was niet eerlijk. Dus goed voor jullie maakmensen gefaciliteerd. Er is een goede week. Je vijand is nou weg. Hij wordt ontslagen. Vijand is nou weg en die wordt echt ontslagen. Dames en heren, bedankt voor de terugkomst. Ik spreek jullie volgende week. Namaste. Welkom Steenbok. Wauw. Steenbok, je hebt gewonnen en je hebt echt groot gewonnen. En het is meer voor Steenbok vrouw, niet mannen. Jullie Steenbok mannen, zakenman, je zijn onder onderzoek. Some sort of onderzoek in je zaak, dat soort van dingen. Mannen, vrouw, het is een goede week. Waar moet ik beginnen? Nou, moeilijkheid komt op voor een ram, Leo boodschappenman, dat is getrouwd met een visschreef of scorpionnetje. Deze couple, het is een couple that is connected to sommige van jullie. En Steenbok, je bent succesvol over deze couple. This couple, jullie Steenbok, ken een ramman dat is getrouwd met een kreefvrouw. Jullie kennen deze mensen van out of je ouderlijke werk. In 2010, je hebt deze mensen ontmoet. De man ken je van out of een ouderlijke werksituatie waar ze zal zijn zaken omkopen, maar het bedrijf ging failliet en je bent klaar, je ging naar een ander bedrijf. Nou, deze ramman, samen met zijn vrouw, dat is een kreef. Deze ramman is een zakenman, maar is een criminal zakenman. Je was van op de hoogte zijn deceptive spelletje. En wat deze man heeft gedaan, is dat in 2010 deze man wil zaken met je doen. Je zegt nee, omdat je was alert bij zijn familie en mensen rond ze dat deze man is niet eerlijk in zaken. Zijn vrouw probeert even vrienden te worden met jou. Je hebt ze afgehouden vanwege door je recognize dat de relatie dat deze couple was niet eerlijk en oprecht. En de couple vraagt je om even in zaken met ze te gaan doen. Je hebt gezegd nee.
En waarom je hebt gezegd nee, is dat de man was niet eerlijk en de vrouw is van op de hoogte wat haar man zit te doen. En hebben gewoon de ogen op die onderkant gezet. En je dacht, deze mensen wil ik niet in aanraking komen. Je gaat even door met je leven. En de mannen wil dat jij zijn boekhouden opzetten. En hij wil dat je creëert dingen en je zegt nee. Dat ben ik niet, dat wil ik niet doen. En dat is de reden waarom je hebt nood met die mensen gewerkt en nood in zaak met de mensen. Je hebt ze afgehouden, je ging met je leven door. In 2012, je komt thuis, je recognize dat iemand was in je huis. The person was on your computer. And the person laat an USB stick with A as in apple, A as in Henry. Ja? En toen kwam je achter dat iemand was in je huis. Je sleutel was gekopieerd. En deze man had access naar je huis. Hoe je sleutel is gekopieerd. De kennis van jou dat woonde in je huis ging vaker bij hun, ging eten. En daar is hoe die man kon je gegevens kopiëren. De man heeft je sleutel gekopieerd, in je huis gekomen. Je hebt aan de authority verteld dat je komt thuis en je vond de SUV, deze. Je hebt het opgegeven aan ze. This is the person. De man komt naar je huis om de boekhouden software vanaf je computer te kopieën, omdat hij had geen geld om een boekhouden software op te zetten. 2012, de man is in en weer uit je huis als je naar je werk. Je komt thuis, mensen vertellen je dat daar waren mensen in je huis. Je hebt het opgegeven, niks is gebeurd daaraan. Je gegevens was gekopieerd omdat deze man was in je huis. Altijd. Deze man heeft je informatie verbruikt met zijn vrouw om nieuwe zaken en geld te creëren onder je naam en onder je zakennaam. Deze man, en weet je wat het is, dames en heren? Deze vrouw, zijn vrouw, de kreefvrouw, doet zoiets als if ze is niet van op de hoogte wat haar man doet. Dames en heren, ze had het heel lang geweten, omdat jullie Steenbok had het geweten van wekens dat deze vrouw bel je op en zegt, laatste nou, ik heb in mijn man altijd in de middel van de nacht gegaan. En ik heb gezien een briefje van onder mensen in mijn man's auto. En ze zit te vragen, wat is hij aan het doen? Dus die vrouw weet heel lang geleden dat deze man access aan de mensen data en informatie. Dus deze vrouw is ook op de hoogte wat haar man doet. De man is een ramlie of een boodschap. De man is een ramman. Hij is getrouwd met de kreefvrouw. Die twee mensen en deze vrouw is wel op de hoogte geweten wat haar man zit te doen jaren. Omdat deze vrouw heb jij geriep in 2010 en zei, hey, ik ben naar beneden gegaan in de garage om in mijn man auto bak te kijken. Heel veel data en informatie. En de briefje en rekening, dat is niet betaald. Aan de mensen informatie. Deze man aan de postboxen. En hou heel veel van deze vrouw. En deze vrouw was van op de hoogte dat deze man gebruikt aan de mensen informatie. Omdat in 2010, ze hebben ze doorgesloten. Ze hadden geen manier om te verdiensten. En deze man is niet de eerste keer dat hij heeft financiële problemen. Als een vrouw was van op de hoogte wat deze man heeft gedaan, omdat ze hebben in de achterbak van zijn auto data, mail, omdat hij had een postbox dat hij krijgt data en informatie over andere mensen. Dus deze vrouw was op de hoogte wat haar man zit te doen voor een heel lange tijd. Dus als ze gaat nou zeggen, oh, ik had het niet geweten. Deze kreefvrouw is van op de hoogte. Oké? Ze weet precies wat haar man zit te doen. Ze weet precies dat haar man heeft financiële problemen. Iedereen kent de man. Dat de man is niet eerlijk en oprecht. Iedereen weet over de man. En door jaloezie
Omdat ze vragen je samen te gaan werken. Je zegt nee, ik wil mijn credit en ik wil geen zaken nou beginnen. Dat was in 2010. In 2012 je hebt je zaken opgezet. En ze komt daarachter. En de man heb je een bericht gestuurd via sms om te zeggen. Als je gaat in relatie met je partner nou, je leven wordt vernietigd. De man heeft jullie Steenbok leven vernietigd door je data en je informatie te falsificeren en gebruiken en leren en een jong kreven je informatie te geven aan een leer en een jong kreef. Deze man is een criminal. Deze man en zijn vrouw is van op de hoogte. Zijn vrouw is van op de hoogte dat deze zakenman, niemand wil geen zaken met deze man doen. En de vrouw is donders geweten, dat is your informatie. Ze hebben je gevraagd meerdere keer om samen met je te werken. Ze weet dat je hebt contact in de Verenigde Staten. Ze weet dat je moeder is overlijden en is een American citizen. Ze weet dat je komt vanuit de Verenigde Staten. Ze weet het allemaal en ze gebruikt je informatie om zaken en dan geef en work together met een young craven, een young craven vrouw dat zegt dat ze is American, maar is gewoon een Nigerian. Ze werkt met een Nigerian. En de leer is je gebruikt dus een informatie in de buitenlanden. En deze twee mensen hebben je tegengewerkt en je informatie gegeven. En de kreefpersoon heeft jouw informatie, jouw Steenbok informatie aan de moeder gegeven. Dat is een rammelie of boodschap mensen. En het al om de jaloezie. Omdat je weet wie de mensen was. Je weet dat de mensen zijn criminal. Ze beginnen met Mexicanen. Criminal mensen te werken. Je zegt, luister, ik ben Amerikaan. Ik weet hoe dat gaat. Die mensen is niet te vertrouwen. En je hebt echt de contact verbroken met de mensen. En door de haat en schande, de mensen hebben je ouders informatie in Amerika gebruikt. Je kinderen informatie. En dan komt de Nigerian dat zegt dat zij is in Amerika geboren. Dat is niet waar. En dat Nigerian gebruiken je moeders informatie en jouw informatie te geven aan haar moeder om in Nederland en in de Verenigde Staten te blijven. Al door het aard en schande van deze ramman en zijn vrouw. Dat is de kreef. Die mensen zijn criminals. Ze zijn op de hoogte. Ze hebben je informatie verbruiken. Samen met de stierman. Ze hebben stierman en een jong Steenbok vrouw in Amerika contact genomen. En hebben je gegevens en informatie en heel veel geld wat je ouders hebben achtergelaten. Gebruik en steel alle geld wat je ouders hebben achtergelaten. Gebruik je dode moeders informatie om zaken op te zetten. En ze heeft een stierman en een jong Steenbok advocaat in de Verenigde Staten gevraagd om je gegevens even door te geven aan een leervrouw en een jong kreefvrouw dat zegt dat ze is American, maar ze komt vanuit Nigeria. Oké? En dit is wat deze mensen hebben gedaan. Dus echt, Steenbok, je komt hiervan en ik zie dat de rechter gaat even zeggen tegen deze man. Je betaalt de Steenbok terug. Alle cent wat je hebt gebruikt. Ik zie dat jullie Steenbok mensen zijn zo verdrietig daarover. Door alles wat is gebeurd. Omdat ze hebben zoveel mensen je informatie en data gegeven. En het is al begonnen van deze criminal man. Is een ram. En zijn vrouw. Dat heeft in financiële problemen gekomen in 2010. En vraag je samen te werken. Je zegt nee, omdat jij wil dat jouw informatie niet wordt corrupt. Zoiets als ik. Want je weet dat de vrouw is niet eerlijk, de man is ook niet eerlijk. Ze zijn goed samen, omdat ze zijn niet eerlijk allebei. En ze hadden een zaak en de zaak is niet goed gegaan. En ze wil dat jij binnen daar komen. Je zegt nee, ik wil niet hier nou gaan beginnen. En 2012, je hebt je eigen zaak beginnen. Je hebt niet geweten dat deze mensen hebben al je informatie gefalsificeerd en gegeven naar een leerperson. Om je informatie, je data, je informatie. En
de vraag is dat, hoe in Gods naam kunnen dit gebeurt als er is niet een ambtenaar of iemand dat gaat informatie doorgeven. Omdat alles, als je bent een zakenmensen en je vraagt iets van de kamerverkoophandelaars, ik ga direct naar je e-mail. Oké? Nou, hoe kunnen deze mensen, als de mensen was niet op je computer, omdat deze man had een USB-stick dat ze laten in je computer. Omdat hij komt voor gegevens. En apparently iemand is snel naar huis gekomen. Of zoiets dat hij vergeet de USB in de computer. En zo heb je de informatie dat je kunt aan de politie geven. Met een reportage van 13 pagina's. En al ze zeggen is dat er is geen sprake van inbraak. Ja, er is geen sprake van inbraak. Maar je sleutel was gekopieerd door deze mensen. Omdat deze mensen komen altijd over de vloer bij je om te eten. Jij ook bij ze in 2010. Maar toen je kwam achter wie deze koppel is. En dat deze koppel is niet eerlijk. Je oudste nood ging altijd bij hun. Jij stept weg omdat je recognize, hey, deze mensen is niet brandschoon. Ik wil hier niet betrekken hierbij. De man wil je gegevens vanuit vrienden en zo in Amerika. Je zegt nee, omdat je recognize dat hij begint te werken met die Mexicanen. Toen je hebt de Mexicanen gezien, je ziet dat het was foute boel. Dus je hebt achteruit gestaan en zegt nee. En die vrouw en die man hebben je informatie en je gegevens aan een leeuwvrouw. En hebben mensen in de Verenigde Staten, ga je informatie van je kind, je moeder, even ophalen en pretend als if hun en die leeuw was jou. Dat is zo hard kom op mensen. En nou alles is boven water. En dat is wat ik zeg, dames en heren. Die geld wat die mensen hebben genomen is niet van ze. Ze hebben je bedrijfinformatie verbruikt om een bedrijf op te zetten. Geld onder je naam te krijgen. En nou alles is boven water. Ze hebben je post en je bedrijfgegevens bij een ander postbox afgezet. En al is gebeurd door deze man en zijn vrouw. En zijn vrouw was al de tijd op de hoogte dat jij bent degene, maar om de jaloezie en haat van de vrouw. Zij zit met de man voor zo lang en weet dat de man heeft heel veel problemen, financiële problemen. En ze zit toch bij de man. Toch. Die man kinderen spreekt niet meer met ze. Heel veel ellende. Je stept van ze af omdat je recognize. Als je bent over de 50, 60, richting de 60 in die tijd. En jij hebt niet gezien waar je fout ligt. En dat deze man is niet eerlijk en oprecht. Jij bent zoals een steenbok. Nou, je gaat niet leren. Hier wil ik niet betrokken bij. En je bent weggelopen. En de mensen door haat en schande. Omdat je wil niet in de criminal praktijk. Ze hebben je informatie. Omdat je huisgenoot hebben een Nigerian gekregen vanuit Amerika. En zij zegt dat zij is American. En je weet het, dat is niet klopt. Neem de Nigerian. De Nigerian heeft je informatie om haar moeder en haar familielid gegeven. Je informatie gebruikt. En die allemaal met deze vrouw en deze man. Je informatie gebruikt. En je data aan mensen gegeven. En informatie over jou. Je zakelijke post is naar deze man postboxer. Hoe aan Gods naam, dames en heren, kunnen dat gebeuren? En nou mensen is nou van op de hoogte. En recognize de leugens en deceptiveness van deze kreefvrouw en deze ramman. En wat ze hebben allemaal gedaan. En hoe deze man heb je bedrijfinformatie kunnen gebruiken. Omdat je stapt weg van die twee. Omdat je recognize. Jullie zijn over de 60. En jullie hebben nog steeds niet geleerd. Wat jullie doet fout.
En jij stapt terug, omdat je zag de richting wat ze ingaan. Je recognize dat als hun op die leeftijd zoveel problemen hebben, je wilt jezelf daar niet bij betrokken. En deze mensen, door haat en jaloezie, hebben je kind en je kindnaam verbruiken. Het is niet normaal, dames en heren. Dus gefaciliteerd, Steenbok. Je staat stevig in je schoenen. Mensen is nou van op de hoogte hoeveel geld deze mensen hebben je naam en je bedrijfsnaam verbruikt om een nieuw bedrijf op te zetten. Omdat je recognize dat deze mensen was niet te eerlijk. Die hebben in je huis gekomen. Je data en je informatie gefalsificeerd. Die waren in en uit je huis. De vrouw zou je bellen. Hey, ben jij een Arnhem? Gewoon omdat de man kon weten wanneer hij moet in je huis komen. Die mensen, sommige mensen krijgen geen hulp. Omdat ze wil geen hulp. Omdat ze wil niet zien de fout wat ze inlopen. Deze vrouw is van op de hoogte dat haar man had financiële problemen overal. Meerdere keer. De vrouw is achtergekomen dat de man had mensen informatie, invoice en zo in zijn achterbak. Dat de man had een postbox dat zij was niet van op de hoogte. Dat ze rijden in de tijd 2010 in een, what was that now? Luxe Toyota. En ze had de rekening voor de auto niet betaald. De mensen hebben het afgesloten. Jij zelf ging haar ophalen. Toen komt ze achter dat die man heeft de rekening voor haar auto niet, haar Lexus, ja, 2010. Lexus hebben de rekening was niet betaald. Haar Lexus, ze gingen naar Lexus om ergens te gaan, ze konden Lexus niet rijden. Jij ging haar ophalen. Toen ging ze in de man's auto in de middel van de nacht en recognize dat de man heeft de rekening niet betalen en hoeveel financiële problemen. En ze blijft met hem. En wanneer jij realiseert de type mensen dat ze zijn en je recognize dat je wil niet samen met ze in zaak gaan, die mensen hebben je in je rug gestoken. Nou, ze krijgen het moeilijk omdat nou mensen zijn achtergekomen dat die vrouw was ook van bekend van wat haar man doet. De rechter pakt allebei en ze moet alle geld even terugbetalen. Het is zeer deceptief. En hoe in Gods naam, omdat deze man heeft een criminal netwerk opgezet, omdat hij heet een jonge weeskaalpersoon in het buitenland is. Gestuurd in de leven van de Steenbok zo'n kind. Dus de Steenbok zo'n kind is een scorpion. En deze man heeft een weeskaal, een jonge stripper. Hoe kan de mensen als hij is niet van op de hoogte wat de Mexicanen doen? Oké? Dus hoe hebben de Mexicanen, Amerikanen, Mexicanen, dat komt in Nederlands. En deze man help om dat stripper, weeskaal, een weeskaal stripper, dat is een Haitian, Haiti, ze komt van Haiti, in de Steenbok vrouw kindleven gezegd en maak de kindleven kapot en de vrouw en haar family informatie op straat gelegd. Nou, toedeloe. Steenbok, ik ben blij dat je overkomt deze mensen. De rechter komt keihard op deze man. De rechter is nou van op de hoogte dat deze man is niet eerlijk. Je wordt succesvol even overkomen. De emotionele situatie. Heel veel van jullie Steenbok, door de stress heb je heel veel gezondheid klachten. Heel veel van jullie Steenbok is naar de Verenigde Staten geweest voor 2,5 jaar. Omdat je komt achter dat je informatie was verbruikt. En hij heeft een kleine weeskaal person, een Haitian, in de Verenigde Staten betaald. Om in je zonleven en je data en informatie geaccepteerd en veranderd data. De man is echt ziek. De man is een criminal. Dus dames en heren, wees voorzichtig. Je bent af van de mensen. Ik zie een groot onderzoek wordt geplaatst.
Teken deze man en zijn vrouw. Mensen is nou van op de hoogte dat het is niet bij u alleen. Het is gebeurd. Deze man is bekend om dat soort dingen om te doen. Mensen is nou van op de hoogte. En ik zie dat jullie stembok is echt zo. Het zegt, Jezus, ik heb de informatie. Ik heb 13 brief. Ik heb alles opgeschreven. Ik heb de USB-stick. Ik geef het en geef het door aan de authority en niks is gebeurd. En hier is het nou dat ik zit bij mijn identity om te vechten en ik heb het heel lang doorgegeven dat deze man is in mijn huis binnengekomen. En ik zie dat sommige van jullie stembok is door innerlijke kracht te vinden om door te gaan. You recognize dat mensen was aan je computer. Hij heeft mensen in de Verenigde Staten contact met jou te nemen. En daar op je internet. En die heeft spyware. Die was op je telefoon. Die weet overal waar je ging. En je komt terug naar Nederland. En de man had toch je informatie. Nadat ze zien dat je komt toch naar Nederland, ze hebben je informatie verpleiten. Je komt toch naar Nederland, je hebt de authority voor laten weten wat is gebeurd. En de man heeft je all of je bewijs, je informatie van je bedrijf. Hoe kan dat als er is geen spyware op je computer? Als er is iemand niet in authority dat zit je informatie door te geven. Hoe kan dat, dames en heren? Maar je komt hier goed vanaf. Van wekens dat mensen is nou van op de hoogte. En heel veel van jullie is zo verdrietig over wat is gebeurd. En je probeert niet alleen jezelf te beschermen, maar identiteit om mensen te laten weten over identiteit. En wat gebeurt met mensen, data en informatie. Je zit toch om mensen te helpen. Ik wens jullie heel veel succes. Ik spreek jullie volgende week. Namaste.